te doen. Ja, geen probleem. Nee. Probeer dat. Hé, oh, daar is de kap. Ik ga erbij meegaan. Ik dacht van, nu ga ik het Aan beter aan. Nee joh. Hij nu doet wel Limburgse blaai, hè? Je haalt het niet altijd wel uit joh. Ja, weet je. Op tijd terug hè. Maar ga je? Kijk hè. Mijn vader organiseert stad, alles hè. Gaat uit, pers, maar ik kan mijn eigen geen echte naar moeten noemen. Nee, ik kan me dat zeker ook niet doen, ik probeer dat wel. Ik probeer dat ook hè. Ik probeer dat daar in vinger van mijn bed. Hey, ik probeer dat daar in vinger van mijn bed. Maar gewoon uit respect van voor de mannen, ja. Het ding is, mijn bed die kan echt nog echt daar een boek aan uitkomen. Dus nee, ik kan dat echt niet. Maar ik kan dat wel. Als mijn familie is op en top daar. Maar ik kan natuurlijk wel, maar ik kan niet gelijk als vroeger, hoe dat vroeger was, dat kan ik echt niet. Ja, gelijk dat het vroeger was, kan ik niet knoppen. Nee, serieus. Wauw. Serieus. Beetje aan nee, Maar kan me wel. Dat is gewoon als frietje. maar ik zeg het.